Ik heb haar gebeld. Ik heb haar gevraagd, wil jij mee naar Marokko gaan? Ze heeft ja gezegd, dus normaal gezien moet ze hier nu in Zaventem zijn. Dus ik ga ze even zoeken. Nora! Wij gaan naar Fes. Ja! Samen met u. Ja! Jullie zijn er bekend. Hoor je over de hele oude stad. En daar is de moskee van Fes. Blijkbaar ook de allereerste moskee ter wereld. Fes staat dus bekend voor heel veel handwerk. Dus we zijn net door onze lieve gids naar deze ruimte gebracht. Aan dit tapijt hebben ze in totaal 1 jaar gewerkt. 1 vrouw aan 1 tapijt, 1 jaar. En dan krijg je dit mooie tapijt. Dit is een massage, jongens. Dat krijg je niet voor geld, hè. Gewoon op een mat gaan lopen in Fes. In Marokko drinken ze altijd munthee uit van die zalige mooie kannen. En echt, het handwerk komt van Fes. Als je in Fes bent, dan moet je echt de leerlooierij, zo moeilijk wordt. Leerlooierij bezoeken. Hier hangen overal prachtige handtassen die hier gemaakt zijn. En als je door het raam naar beneden kijkt, dan zie je beneden dat ze daar het leer bewerken. Dus ze staan daar echt in grote vaten. In het eerste gedeelte maken ze eigenlijk het leer proper. En hij heeft ons juist verteld dat dat gebeurt met water, met kalk en duivenkak. En dat laatste, ik vond dat heel interessant om te weten hoe dat ze eraan geraken. En blijkbaar zijn er dus mensen in de buurt die dat heel veel duiven hebben en die verzamelen dan gewoon al de duivenkak en die leveren dat hier. En de reden waarom ze dat gebruiken is om het leer echt soepeler te maken. Dus zodra jij een soepele handtas hebt, dat komt allemaal door de duivenkak. Allemaal duivenkak. Dat is allemaal over nagedacht. Allee. Is het goed leer of niet? Tadaa. Ja hoor. Super, hè? How many camel for her? Camel? No, we don't need camel. I want the jacket. Is goed? Take the jacket. Oh, thank you. Oké, dank Dorian. Je laat me gewoon in de steek. Nee, doei. Okay, we gaan nu de arganolie proeven. Oké. Het is wel een strong one. Heel sterk. Deze olie kunt je dus eten, op je huid smeren, in je haar doen. En er alles mee doen. En je wordt een fantastisch gezond mens. Heel populair, 's morgens voor het ontbijt met brood. Duidelijk, dit is Moroccan cocaïne. So it's very strong, it's for the opening of... Marokkaanse cocaïne noemen ze dit. Nee, ja, dus om je neus vrij te maken als je verkoud hebt tijdens de winter. Dorian krijgt een traditionele desert scarf. Zoals knopen. Like that. Ik heb het nu. Café club. Hawaii. Exotisch, verfrissend, dorstlessend. We zitten nu trouwens in Café Klok. Dat is niet echt super traditioneel. Dat is een dakterras waar je eigenlijk bagels kan eten, quiches, wat stond er nog op? Van alles. Gewoon niet salades. Zo, geen couscous of geen tagines, maar zo iets meer hipster eten of zo. Ja, sapelle Dorian. Wat mooi. Arabisch. Sapha. La. Ik kon het precies. Ella. Ah nee. Sapha. Sapha. Ella. Ella. Geer. Ja. Good morning! We staan nu op een van de hogere punten van Fes die je kan bezoeken. Eén tip, niet te voet doen, want wij zijn chill met een auto naar boven gereden. Wat je hier rondom ons ziet, dat zijn allemaal graven, historische graven van de koninklijke familie van Fes. Voilà, zoals dat je kunt zien, kan Dorian gewoon al niet meer zonder Hawaii. Helemaal geïntegreerd. Hier zie je de Royal Palace van Fes. Niemand mag daar eigenlijk naar binnen, maar iedereen komt voor de 7 gouden poorten. Super mooi. Never mind, I'll find someone like you. Alle mozaïek die je ziet op de moskee, op muren, deuren, die worden hier ter plekke gemaakt. Mooi, hè?
allemaal bewerkt in een van de lokaaltjes hier vlakbij. Hier ga ik mijn chipsjes uit eten. Hè. Als je door de zoete gaat, dan kom je de beroemdste kamelenslager tegen in heel Fes. Dat is die lieve man. We gaan een uitdaging aangaan. We gaan kamelen gehakt proeven. Ja. Oh, shit. Mm. Ja, dat is gewoon gehakt. Dat is kei lekker. Dat is perfect in een bolognese, jong. We zijn aangekomen op de luchthaven en zoals jullie kunnen zien, kijk wat Torian aan het doen is. De grond is hier mega glad, kijk.